Er was eens een mooie licht. Verschiet. En de naam van mijn licht is. De naam van mijn licht is nog niet bekend. Maar de naam van mijn licht is vanaf nu wel bekend. 5 jaar geleden was het voor het laatst dat ik de naam niet bekend had. Maar opeens kwam er een story. Maar we weten de naam. De naam is. Planeet Oma. Ja! Daarom gaat het boek. Planeet Oma en geflopte superheld. Zo. Vandaag gaan we het hebben over Planeet Oma en geflopte superheld. Dit boek is superleuk. Omdat. Ja, het is niet kleurrijk alsnog. Maar alsnog, het is leuke tekstjes. En als ik van. Nou, ik hou niet van lange boeken. Omdat het is best wel dik. Maar, nou ja. Deze boek heeft 190 pagina's. Zodat ik soms niet in beeld kom. Oké, kom maar jongens. We gaan even een stuk verder. Dus. Wacht even jongens. Ja, nu is het beter. En we, dus vandaag doen we een boekpresentatie over Planeet Oma. Dat weet je niet. Zodat ik het vaak zeg. Alleen, het is een superleuk boek. Dus daarom zeg ik het vaak in. En. Ja. Ja, dus nu ga ik jullie iets zeggen. Dus jullie weten wat ik zeg. Als jullie willen weten, lees het boek zelf. Vanaf nu helaas. Ik kan je niet meer uitdagen. Ik ga gewoon alles zeggen over het boek. En niet zeggen wat ik niet mag weten. Als jullie niet mogen weten. Dus als ik begin ik een beetje met de achterkant lezen. Het avontuur bevat een brullende leeuw, een geplette banaan smeren. Heel veel roze slijm. Dunchet, gemeente leraar van de wereld. Nee! Een paar legers waarschuwden al voor problemen. Er zijn problemen op school. Alleen maar superoma kan de boer redden. Maar wie schiet hem de hulp? Als dat nodig is. Dus ik laat jullie een paar plaatjes zien. Dus ik begin bij de eerste plaatje. Wacht even. Ja, oké. Wacht even, het tweede jongens. Ja. Zo, dit is Omar. Hij is best professioneel. Hij is een hulp en dat is een hulp. Hij is een hulpje. Hij doet allemaal dingetjes wat heel erg aardig is. Alleen één ding. Wat hij niet leuk vindt. Hij luncht met de allerirritantste leraar. Heb ik al gezegd. Oké. En dit is zijn vriend. Dit is zijn vriend Charlie. En zijn vriend Daniel. En ze zijn echt hele goede vrienden van hem. Omdat ze hem ook helpen. En er zijn ook meisjes met een jongensnaam. Bijvoorbeeld Jaden en Adam. Dat zijn twee meisjes van het boek. Oh, ik heb je niet goed laten zien. Ja. En meneer Meng is ook de directeur. Maar natuurlijk wat we niet mogen missen is. De hoofdpersoon Webster. Hoofdpersoon weten jullie al. Planeet Omar. En mijn naam is Omar. En één ding. Wist je wel dat bij deze boek. Charlie en Daniel ook een hoofdpersoon zijn. Niet een bijpersoon. De schooldirecteur, bijpersoon. Jaden en Adam zijn ook. Bijpersonen. Oh nee, jongens. Ik heb een foutje. Sorry. Dit is Adam en dit is Jaden en ja. Sorry, ik was even vergeten. Maar ja, je kan me wel. Sorry. Maar we beginnen natuurlijk altijd even. Niet altijd beginnen. Alleen ga je voorlezen. Dat zijn dus totaal ongeveer 60 oogbollen. Ik kon Daniel vanuit mijn ooghoek zien. Hij hield zijn handen nu van zijn oren naar zijn mond verplaatst. Uit schrik om wat ik aan het doen was. Meneer Vulpot schreeuwde niet. In plaats daarvan zei hij, kan ik even buiten het lokaal met je praten? Dat was gewoon, ik heb niet iets overgeslagen. Maar dit boek is wel leuk, als je het kan vinden, lees het. Dus het boek heet, ik ga je even laten zien. De schrijver is Sunny Mia, geïllustreerd door Kayum. En dit is de achterkant met de directeur. Daar staat heel groot Omar. En er staan al deze dingetjes. En natuurlijk, zoals jullie een beetje kunnen weten, ik laat jullie even 3 pagina's zelf lezen. Ik zoek even een leuke pagina. Ja, doe maar deze. Oké.
Oké, wacht even. Ja. Sorry, alsjeblieft. Ja, oké. 3, 2, 1, go. Oké, in plaats daarvan twee pagina's. En je kan ook gewoon pauzeren, hè? Als je niet hebt kunnen lezen. Oké, jongens, als jullie het weten. Ik ben vergeten om de delen te voor te lezen. En zeggen wij welke deel we zijn. Het geeft dus, jongens. Dat kan ook nu. Oké, jongens. Dit is de boeken. Laat me even de camera om. Tada! Tadadada! Plus die. Behalve Dark Darius en Julius Zebra. Dark Darius is een Engelse versie. Dus als je die boeken kent. Ja, niet iedereen kent dezelfde soort boeken. Je bent verschillend. Ik leg alle boeken even daar. Oké, jongens. Dus voorlezen natuurlijk. En we gaan even kijken welke boeken we nog moeten lezen. Oké, ik heb iets te... Ja. Oké. Dus ik ga even een beetje zo liggen. Ja, beter. En laat me even pakken. 1, dit is deel 1. Ik ga vast even voorlezen. Dit is niet de groot. En dit is deel 1. Dus als je denkt van, ik heb nog geen deel 1 gelezen. Lees het. Het is echt leuk. Ik ga gewoon een heel pagina lezen. Zulke goede gelukzoek. Ken zijn hele moeilijk te vinden. Pardon, hoor maar. Hoezo noem je die dingen gelukzoeken? Die sokken bleven al vorig jaar op een haar na zitten. Moest je 237 keer nablijven, werd je keer op keer afgewezen door Roos op de Leiden. Ja, dit is deel 1. En nu ga ik even deel 2 zoeken. Deel 2 was een... Oh, die heb ik niet bij me. Ja, ik kan niet alle delen. Ik ga ze even proberen te vinden, oké? Oké, jongens, ik heb nog op z'n kop gerecord. Maar het heeft niet. Ik ga even... Ja, weet je, alle boeken niet hebben is toch niet zo erg. Jullie zijn niet zo dramatisch, dat weet ik. Dus, ja. Dan hebben we deze boek en zo. Hebben we allemaal boeken. En ik ga ze even voorlezen. Ik wil net nog even op z'n kop gerecord. Dus, ja. Als jullie niet op z'n kop zien, maar hopelijk. Maar het geeft niks. Dus, nu gaan we even naar Geronimo Stilton. Geronimo Stilton, deze heb ik niet gelezen. Dat zijn de andere. Oké, jongens, vandaag helaas alleen maar één boek voor gelezen, maar niet boos zijn, hè. Je kan altijd terugkijken. Dus doei! We mogen het niet zo afsluiten, hè, dat weten jullie. We moeten het leuk afsluiten. Deze boekpresentatie, als je mij dan ziet.